Hallo, Astridje. Weten jullie wie dat is? Dat is mijn nichtje Astrid. Een paar dagjes hier bij mij op visite. Maar wat ben je aan het doen, Astrid? Oh, je bent niks aan het doen. Met stenen aan het gooien. Dat mag niet, lieve meid. Mag dat met stenen gooien op het spoor? Is het heel gevaarlijk om op het spoor te spelen? Ja, dacht ik. En jullie weten natuurlijk ook welke kleur dat Thomas heeft, hè? Welke kleur? Blauw. Wie zei daar rood? Dan is hij kleurenblind, hè? Nou, heb je niet echt goed... nee, dan moet je toch even naar de opticien. Dat maakt mij niet uit. Geen reclame hier. Zo, hé. De blauw... Thomas die is vandaag zo blij, hè, denk ik. Maar we gaan iets op het doen. We zullen hem eens gaan roepen. En dan tel ik samen met jullie tot 3. En dan roepen we allemaal heel hard in koor. Thomas, Tom. Doen jullie mee? Papa's en mama's roepen ook mee. Ja, die zijn nog niet moe. Nee, natuurlijk. Daar gaan we, jongens, meisjes. Goed zo. En als hij dadelijk komt, allemaal zwaaien, hè? Nou, dan gaan we nog een keer. Thomas. Het moet daar vandaan komen. Zien jullie al wat? Nee, zien jullie nog niks? Thomas, kom maar, jongen. De kinderen wachten op je. Nou, dan gaan we nog één keer, hè? Thomas. Thomas, kom. Zien jullie al ook? Ja? Oh, dan beginnen we vast te zwaaien. Dat vind ik leuk. Zwaaien. Thomas, jongen, kom maar. Welke kleur heeft Thomas? Blauw, ja, prima. Oh, ik zie de rood, daar komt hij. Jongens en meisjes, zwaaien, zwaaien. Kom maar, Thomas. Ah, daar komt hij. Hallo, Thomas. Oh, wat ziet hij er weer geweldig uit. Ik moet nog eens even vragen waarom het niet zo laat is. Thomas, kom maar. Ja, daar komt hij, jongens en meisjes. Kijk eens hoe mooi dat hij is. Wat een prachtige locomotief toch. Kom maar, Thomas. Jongens, zwaaien. Zwaaien, vindt hij leuk. Zwaaien. Kom maar. Ja, natuurlijk. Hij is toch zo blij dat hij jullie ziet. Ah, daar is hij. Hallo, Thomas. Grote boy, grote jongen. Oh, wat ziet hij er weer aan, meneer de machinist. Goedemorgen. Nou, een groot applaus voor Thomas en de machinist. Hallo. Dag kindertjes. Jongens en meisjes. Haha. Nou, Nee, Thomas. Stoppen. Haha. Lukt het, meneer de machinist? Nou. Zo. Haha. Wow. Nou, een applausje voor de machinist. Jongen, jongen, jongen. Meneer de dikke controleur, Ja. ik heb me toch wat aan de hand. Vertel het eens. Wat Die is er aan de hand? Thomas die is zo moe de laatste tijd. Hè? Is Daarom Thomas zijn we ook moe? zo laat. Ja? Ja, want die diesel, die stoute diesel, die houdt hem de hele nacht wakker. Dan vertelt hij allemaal enge spookverhalen aan Thomas. Spookverhalen? Ja, enge spookverhalen. Ja, spook. Nou, Ja. wacht even. Meneer, mag ik een ogenblikje? Ja. Astrid, wat had ik nu gezegd? Ga je huiswerk doen. Ja, en vlug een beetje. Jongens en meisjes, stuur Astrid eens weg. Zeg maar, Astrid weg. Harder. Goed zo, vergeet niet zeker welk en tien. Kindertjes, hoeveel wagons hangen er achter Thomas? 2, ja. 4. Ja? Wat? Tellen jullie allemaal met me mee? Dan gaan we ze tellen, want hij gelooft ons niet. Nee, natuurlijk niet. Het zijn er maar 2. Ik ga tellen en jullie tellen allemaal heel hard mee. Thomas heeft altijd maar 2 wagonnetjes. Heel hard, hè, denk eraan. Heel hard wil ik het horen. Dit is 1. Nog harder. Dit is 2. En klaar. Dit is 3. En dat is 4. Zie je nou wel, dikke controleur? 4. Dat kan niet meer, maar als je dit
Jawel, jawel. We hebben er 4 geteld, maar al die kindertjes hebben samen maar 1 meegeteld. En ik heb er ook met hun geteld. Het mogen niet gaan, er was 2. Het waren er 4 en ik blijf erbij. Zullen we niet wat we doen? Ik ben toch niet blind? Jongens en meisjes, dan zullen we voor meneer de machinist, want dan begint ze dit op te willen twee. Gaan we allemaal nog 1 keer tellen. Nou, En dan zullen we zien dat we op 2 uitkomen. Oké, ik zal wel even voor. we gaan het allemaal samen doen, hè? Ik zal wel even voor. Ja, goed. Ik weet zeker, ik kan de mensen goed tellen. Nou jongens en meisjes, dit is 1, goed duidelijk aanwijzen. Dit is, 2, ja is dat bedoel ik, en klaar. en dat is 3. Haha, en dan zie ik er nog 1, en dat is 4. Nou, zie je wel. Maar dat kan niet met de machinist. Thomas maakt bij ons eenmaal hoortjes net. Dat zijn er toch 4. En dan is die van Felix Diesel zeker weer. Diesel, waarom doe je dat? Dat mag niet, dat is plagen. Thomas, en dan pak je melk en tier maar erbij en dan ga je aan je werk. Neem ze alle 4 maar mee. Kijk, Thomas, ik dacht niet vrij. Juist, straks spreekt heel de taal in. Zie je spook, jullie wel? Waar zit die spook dan? Er is helemaal geen spel. Nee. Hij is zo bang dat hij weg wil, dus dat moet niet zijn. Er zijn toch geen spoken? Ja, die kinderen zeggen het toch zelf? Ja, ik zie het niet. Spook. Jongens, dat kan niet, want spoken bestaan niet. Je hebt nog nooit iets gezien. Hebben jullie echt een spook gezien? Waar? Denken jullie nou, jongens en meisjes, dat dat een spook is? Nee hoor. Ik heb een heel vreemd vermoeden. Wil dat spook eens even hier komen? Goed gezien. Daar was ik al bang voor. Heb jij nou echt niks anders te doen? Astridje, dan ben je toch een vervelend kind vandaag. Ja, vind je dat leuk? Ja, blijkbaar wel. Die kinderen hier, moet je kijken hoe braaf dat die allemaal zijn. Daar is van die kinderen is er nooit iemand vervelend, hè? Nou, die het hardst roepen zijn de moeders. Hoor je het? Nou, en ik had jou gezegd, je moet huiswerk maken. En niet een of andere verkleedpartij om hier de kindertjes bang te maken, Thomas overstuur te maken, de machinist en een stoker, die zijn allebei overstuur van jouw flauwe grapjes. Ja, jongens, vinden jullie het flauw, hè? En nu ga je maar gauw dat ding uitdoen. En dan ga je maar vast naar huis. Dan spreken we ons vanavond nog wel even. Foei. Maar laat je geen rekenen leren door die dikke controleur, want dat kent hij niet. Tellen kent hij niet. Nou, ik was... Ja. Nou, lieve jongens en meisjes, dan krijg ik wel plotseling een goed idee. Weet je wat we doen? Zouden jullie allemaal op de foto willen met Thomas? Dat lijkt me leuk. Weet je wat we dan doen? Thomas, vind jij dat ook leuk om op de foto te gaan met de kinderen? Thomas? Thomas, vind je het ook leuk? Kijk, het duurt even wat langer voordat hij daar allemaal begrepen heeft. Hij is niet zo snel van begrip vandaag, geloof ik. Nou, Thomas vindt het ook leuk om met jullie op de foto te... En weet je wat we dan doen? Dan gaat Thomas nu achteruit. En dan rijdt hij dit spoor af. En dan komt hij over de wissel. Jullie weten allemaal wat een wissel is, hè? En dan komt hij dan op spoor 3. Dat is dat spoor hier, horen jullie? En dan stopt hij daar. Net voordat de tent begint. En als jullie daar naartoe gaan, dan kunnen jullie allemaal leuke video's maken en foto's met Thomas samen. En met de meneer de machinist. Dan kun je misschien bovenop gaan staan, dat is best leuk. Gaan we dat doen? En doen we dan Thomas nu even gedag zeggen en even uitzwaaien. Dan zeggen we, Thomas, tot zo. Dag Thomas, tot zo.